Toon! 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 Toon, wat zie je nou? Het is niet te geloven. Niet te geloven. Ja, wat dan? Er is geen gerechtigheid meer in de wereld. Hé, hey, zeg! In de gulle je dan goor! Het is een godgeklaagd schandaal! Er is geen gerechtigheid meer in de wereld. Ze weet weer wat. Waar redt het toch over? Wel over de kruik, over wie anders. Zeg dat dan? Groot is wat of die gekregen heeft. Levenslang toch zeker? 10 jaar. Waar zei het daar? 10 jaar? Maar 10 jaar. Hoorde dat, Janus? De kruik heeft maar 10 jaar gekregen. Wat zei je? Het is een schande. 10 jaar voor iemand die 2 mensen vermoord heeft. Ze zouden de kruik achter elkaar op hebben moeten hangen. Hebben ze de kruik opgehangen? Nee, Janus. De kruik moet 10 jaar zitten. Oh. Oh, levenslang is al het minste dat die moordenaar toe kwam. Laat me maar openhand. Dat later wel verrekend. In het hier namals. Kuster! Ja, meneer pastoor. Wat is het? Gebeurt er met geen mens over het praten. Maar er is een dief aan het werk. Hoezo? Dofferblokken worden gelicht. Dus nu. Ik had er al langer erg in. Daarom heb ik een week geleden zelf voor 2 gulden in die offerblok gedaan. En nou zit er alles bij elkaar niet meer in als een handjevol centen. Dat is een schande voor God. Er zijn van de week voor ons lieve vrouw 8 kistjes gebrand van een dubbeltje. En 3 van een kwartje. Ik heb ze geteld. Dat geld moet ook gestolen zijn. Dat onze lieve heer, die smerlap, die bandiet, die naarlijks schijnen niet de moord afsteken en hem op staande voeten hellen is, zo de mythe te worden. Nou, ben het niet een beetje minder, Kuster? Zou er niet aan denken dat je hier in de kerk bent? Maar het is toch God geklaagd, hè, meneer pastoor? Waarom hoeft hij hier nog niet zo stom te vloeken? Laten we liever proberen die een dief op Hitterdaad te betrappen. Hoe? Wel, vanavond. Hou we samen de wacht, zolang de kerk open is. Gij verstopt uw eigen op het zangkoor. En ik kruip achter het altaar. Als je dan van bovenaf ziet dat iemand bezig is de offerblok te lichten, kom als de weerlicht naar beneden en gesluit de kerkdeur. En dan? Ja, dan zien we wel. Het is te aardig. Luister eens, manneke. De kruik heeft mij een briefje geschreven. Maar eigenlijk is het voor jou bestemd. Kijk, hier staat in. Pastoor, wil aan mijn Rijntje zeggen dat ik niet kwaad op hem zeg. Goort per dans. Voilà. Maar jongske, wat er door nou omschreven? Oh, meneer Pido, het is mijn schuld. Ik heb hem verraaien. Omdat ik zei dat de mef van de kruik was, moet hij nou in de kot zitten. 10 jaar, dat is nog langer dan ik geleefd heb. En dat is allemaal mijn schuld. Ik zei slecht. Ja, nog gezegd, die mol niet slecht. Net zo min als de kruik. Wat? Gij de kruik niet willen zijn wetens verrooien? En met dat briefje wil de kruik zeggen dat hij dat begrijpt. Als 2 mensen zo bezorgd voor elkaar zijn als gij en de kruik, dan is dat heel mooi. Daar zal onze lieve nier veel blij mee zijn. Geloofde jij dat wezenlijk, meneer Pastoor? Ah, dat weet ik zeker. En daarom moet je daarna niet beschrijven. Want je moet er blij om zijn dat de kruik niet alleen nog aan zijn eigen denkt, maar dat hij zijn eigen zorgen maakt voor zijn klein kameraadje. Dat zei ik ook. Allee dan. Veni Sancti Spiritus.
vakant, 6 uur. Je loopt het er maar bij voor vandaag. Ik heb weer de hele dag naar beneden zitten loeren. Ik heb nog geen muis gezien, dat stond een dief. Dat duurt nu allemaal 8 dagen en het haalt maar niks uit. Het is eigenlijk dat ik het zeggen moet, meneer pastoor. Maar als je het mij vraagt, dan is die een dief ons te glad af. Daar kom je wel eens gelijk aan hebben. Allee, word jij nou de mengel de sierenmoerlaaier? Dan gooi ik nog even schouwen dorp in. Moet nodig hier en daar op huisbezoek. Dat merge kuster, dan zien we wel weer. Dag, meneer pastoor. De zin. Hey, dat is 2. En dat is 3. Oh, geen lelijke Judas. Ga schijn eigenlijk een fariseer. Met een lijnstok. Met een lijnstok. Hoe bestogerd. Hoe wij gevorderd door zijn onschuld. Mee op de loer gaan leggen. En stelen als een rover. Mijn lijmstok nogal. Ik zal u hier lijmen. Hier. En nou de kerk uit. Vooruit. Vooruit. En merken. Merken voor dat kustershuis uit. Vooruit. En als je niet van de lijmen uitkomt, dan laat ik er u uitzetten. Verstaan. Het is niet te geloven. Het is niet te geloven. Wat doet er op, meneer pastoor? Het is niet te geloven. Mocht je zo toe met als een vol doen? Precies of dat je een geest in gekomen bent. Het is de kuster. Het is bedap. Wat? De kuster heeft al die een tijd op verblokken gelegd. Ja, zo'n smerlap. Met een lijmstok. Met een lijmstok nogal. En dat voor een kuster. Oh, de nogen dienhoor. Mijn laatste cent zou ik hem de bewaren hebben gegeven. Jo, jij wel. Hé? Hey. Ja. Je zei het te goed, gij. Het valt me nog van om mee dat je het om gaat geven. Nee, ik kon het niet omgeven. Hij moet hier weg. Ik ga naar voerman ergens. Je moet hem ergens in de vluchten met zijn nieuwe gedoente in het dorp herbrengen. Waarom moet ze me nou krijgen? Hij hoort in het kot in een smerlap. Ik wil niks meer met hem van doen hebben. Maar meneer pastoor, toch? Dag, meneer pastoor. Jaans. Jaans. Wat deed de pastoor ernaast? Moet er immers bediend worden. Was het maar waar. Nee, je... Het is veel aardiger. Wat is er dan ontdaan? Bedaf, de kuster door. Dat is een dief en een aardigschenner. Nee toch, hoe kan dat nou? Kom er maar eens even in. Mijn lijmstik? Mijn lijmstik. Al dat geld dat wij in dofferblokken deden, dat heeft die smerlap van een kuster hier in zijn eigen zakken gestoken. Daarom hebben die portefeuille die ons een kwik onder les verloren net nooit niet teruggevonden. En al die kerstjes die we voor hem gebrand hebben, daar heeft een heilige Antonius ook nooit geen cent van gezien. Daar van daar. Dat is allemaal bij die geen heilige vuldruk van een kuster terechtgekomen. Juist. Van iemand die nog fijner is dan gemolen poppenstront, kun je zoiets verwachten. Ik heb ook van zijn leven geen verduisterd gehad in die vleemkousen. In geen van tweeën. Nee. Mijn gedacht, dat wij van hem ducht ook van geen kanten. Ik dacht dat ik er anders wel een paar wies die er anders over denken. Ja, en wie dan?
De manskerels waarmee dat ze onder de heen liggen kronen. Ja. Heeft meneer Pastoor toon gegeven? Nee, hè. Hij wil niks meer met de bedaas van doen hebben. Voor de manijligers moet ze morgen in de vroegte met de relen hebben en oude tarp uitbrengen. Je bestoog het. Oh. Maar dat gaat zomaar niet. We moeten die twee elegantje gauwster behoren uitleiden. Wat jij wel uit? Van Eijgers, daar komt ze toe. We gaan er eerst nog geen vatten op die twee. Ja. En dan? Dan komen ze een serenade brengen. Ja! Dat soeren en zien vergaan. Ja! Namelijk een opperblokkenlichter. Nou durft hij niet buiten komen, hè? Maar wacht eens. Lilleke labbekak van een dief. Komt er eens uit met die krolse kat van u. Hè? Als je durft. Komt er een opperblokkenlichter? Een heilige Antonius zal u strafen. Hé! Hey, heilige Antonio! Altijd iets is beroepen van onderling die kaart vandaan! Nee, Pieneke, niet van kaart maken! Nee, het is! Pieter, ja? We maken er een plechtig geloof van! Ja! We hebben een gezongen litanie! Ja! Licht is bij, Thijs! Ja, hier zo! Brave! Brave parochianen! We weten nou allemaal hoe eilig ons zuske en ons haantje wel zien. Ja. En daarom zullen we nader eren van die heilige familie. De litanie zingen van de heilige langvinger. Ja. Ja. En van de krolse kat. Maar, denk erom, we hebben hier met de kuster van doen. En je weet hoe het hoort. Daar gaan we! Geen heilige rappe goudies. O rappe goudies. Ontge salamander. O rappe goudies. Beschermer van de offerblad. O rappe goudies. Trooster is de weduwna. O rappe goudies. Ik zal gestikt roeien, Marie. Ja, ook als ze mag toe wel gaan, met wolf voor schoenen onder uw ledikant. Hé, daar redden ze die elegant. Dag, brave parochianen. Te wandelen. Dan moest ik weer bij jullie allemaal de rood erin komen gooien. Oh, meneer Pastoor. Je moest niet uit de biestool klappen, hè? Lillige wel eens als de weer gaat en we sluit mee komen. Lillige volleypot. Doe open, vrouw Bertha. Doe open, zeg ik. Ik zeg het, de pastoor. Daarna. Allee. Hij niet gezegd dat we niet mogen zingen. Allicht niet, want wie zingt, wie dubbel. Ja! En zuske die stelde rood een offerblok. En Aantje die ligt een alde rokskes op. En valt er al de na, en valt er al de roe. En ze gaat dat vies volk al op ons moeder. En ze gaat dat vies.
En hier en niet gelijk breken. Durf niet, meneer Pastoor. Ik ben een kleine bankscheiter. Zijn er veel moe, meneer Pastoor? Veel te veel, jongske. Voor zo'n avondkrokske. We moeten maar gaan een nieuwe kuster zien te krijgen. Anders laat ik met een of de andere dag nog dood. Maar waar halen we zo gauw een nieuwe vandaan? We zitten nou al een hele tijd zonder. Al veel te lang. Als ik jou niet had om het te helpen, ik wist me geen eens een rot. Maar doe het om mijn scheren, om mijn lips, toch? Dat weet ik, jongske. Kom, dan kom eens naar beneden. Als je de poikers van de opvormen wil rijven, verdien je een stuiver. Een stuiver? Ja. Nou, alsjeblieft, mijn lips, toch? Die torentrap is de moord voor mijn avondknoken. Ah, meneer Pastoor. Vlierenfluiter. Dag, Janske. Kom erbij, jongen. Nou, ze moet krijgen. Mooi Janske dan toch? Goh, dan gaan we op de loop. Wel, nee, Vlierenfluiter. Ze weet niet of ze nog een kom koffie voor ons halen. Hé, hey, Jans? Oh, ik toch al. Dat is anders niks voor Janskes. Kom ik hier zo verdoold? Op een zotte benen, meneer Pastoor. Die brengen me van op naar oren en ik los ze maar een wiekje meteen. Nou, ga zitten en stik een sigaar op. Meteen zullen we doen en Jan dan niet laat. Hier. Een Marokko schoen. Gaan werken. Zijn we met die Pastoor een visite? Dat is mijn Randje Gijzen. Ik ben een misdiender. Hij heeft een offer me opgegeven. Sapper de krokenpit, maar dat heeft de Marokkos nijen gedaan voor zo'n manneke van een turfogen in Kluidik. Ook eens proberen. Nee hoor, ik heb geen zin om misselijk te worden. Komt aan mijn mannelijke boezem, perel van alle vreugde. Janske, Janske aan toch, gaan we me de dag verleiden. Allee, zot. Mijn pastoren kunnen tegenover een progioane verantwoorden zo'n plom van een frummes in huis staan. Hou op, mijn geblet. Ik ben bang, hij gaat me nooit getrouwd zal zien, meneer pastoor. Mooie meisjes willen me niet, met een lillig wil ik niet hebben. Zand in, Janske, en dat uw kinders me zolig aan de lijn mogen. Blonde patat, meneer pastoor. Hoe houden we het uit met zo'n vielijnige toot de hele dag over in? Je moet er helemaal mee uit de stoel hebben. Dat zou met schikken vlieren, platten. Maar wat toch zitten, jongen? We zijn zo ongedurig als de veulen in de wei. Wat zult er aan doen, man? Ik heb geen lood zitvlees in heel mijn gat. Er is toch plek genoeg voor. Gij zei toch ons de kameraadje van de kruikers, niet? Oh, daar hoef je niet zo van te verschieten. Ik was ook een kameraad van de kruik. En dat zei ik nog. Nou nog? Gij niet dan soms? Ik wel, hoor. Nou. Nou, Mark is een goeie christen, meneer pastoor. Oude manieren, ze worden zeldzaam tegenwoordig. Maar ons Marijntje moet nou eens terug naar zijn moeder. Anders wordt het veel te laat voor hem. Maar ik ben nog niet klaar. Morgen is er nog een dag. Ik zal er even in de schoffel even dit schuurtje zetten. Zullen ze biedt niet een burgske meepieken, Vlierenfluiter? We hebben al zo lang niet meer samen wat geclassineerd. Oh, stem ik niet meneer pastoor, om de waarheid te zeggen. Overmorgen trouwt van Mieke Brokotis in de Vendert en ik zijn onderweg door naartoe om ceremoniemeester te spelen. Marijntje, wacht eens even. Je vergeet dat je nog een stuiver van me te goed hebt, hé? Oh, maar ik ben aan de klammer even. Oh, maar die stuiver heeft al lang verdiend, hier. Ze bedankt me niks, toch? En nou, ga naar huis. Anders krijg ik het nog met jullie moeder aan de stok.
Goedenavond dan. Het is een Marokkaanse jong. En een hartje van goud. Kom, dan gaan we net in huis. Ja, eens kijken we de pot schaf. Onverzodelijke. En bezondig uw ziel maar goed mee overdood van zinnelijke lusten. Is het geen engel, meneer pastoor? Ze is wel laat met de bier, maar ze wordt ook al een dag schouwen, nietwaar? Janske kreeg zo allemachtig lelijk als een Judas. Daar kan niet laten komen, meneer pastoor. Nu ga je zelf niet mee. Ik durf zo laat geen bier meer drinken, jongen. Hm? Die een tijd in mijn katten. Ja. Maar eten doet de bekendst ook niet. Er zitten pitsen als een kanarievogeltje. Oude machine lopen op een beetje een olie, jongen. Dus in ieder geval je eigen maar niet. Ja. En niet zoveel als gestouwen kunt. Ja. En al een nieuwe kuster? Nee, jongen, jammer genoeg negen. Wie de rest van Zimmers? Nee, ik zou niet weten wie. Ach, jongen, dat valt me zo zwaar, dat kusterwerk, hè. Ja, maar er is eerder wel een of andere lummel te vinden die ze lang kan voornemen, hè? Nee. Geen ene. Ze zitten allemaal in het veld, hè? En van Dam Bachter krijgt zeker geen mensen. Is toch vreed, hè? Ja. Vlierenfluiteren. Ja, zeg het eens, meneer pastoor. Zou de geheimen niet uit de Noord willen helpen? Ga maar te spreken, hoor. Dat weet je wel. Als jij nou eens kuster bij mij wou worden. Ik kuster? Ja. Ja, het is hier, je mag me veel vragen, hè, maar kuster. Ik kuster. Hij is goed hoor, dat moet ik zeggen. Kustelijk. Ik ga me bijna te pakken. Ik toch wezenlijk aan het meen. Ik meen dat ook. Wezenlijk woord? Wezenlijk woord. Gaat vergeven. Heb je wat gedaan met je eten? Eten? Tje. Je zou nog nooit zo'n zotentje kuster gezien hebben. Dat je dat maar weet. Dat mag ik erop. Nou, we kunnen dat zo aanhouden. Je zou je eigen voor eeuwig te schande mogen bij Progoyan, dat je dat maar weet. De wogenkrok op. Dat ik wel van eigenlijk niks anders kan zeggen, zijn wogenkrok. Ik zou het toch anders nooit uithouden. Dat weet je net even zo goed als ik. Denkt de gij soms dat ik het wel uithouden kan? Ja, meneer pastoor. Dan ga ik een klein beetje speculeren op mijn goede hart, hè. Dat is heel niet mooi van u, meneer pastoor. Vind jij het zo plezant gedacht om fluitend langs de wegen te zwieren? Ach, je weet dat ik met mijn oude krokende knoken de toren op klavitter. Om de klok te luien en al die dingen meer. Nee! Dat vind ik om een donder geen plezant gedacht. En dat zal niet gebeuren, ook niet. Ik zal kuster spelen tot daar heb je een nieuwe kuster hebt. Maar ook geen half uur langer, en je dan maar goed onthoudt.
Ergens zult aard moeten zoeken ook, hè. Want aangezien er niet gauw in de wind, dan zal ik er zelf een keer naar zijn oor hier naartoe slepen, dan moet ik hem zelf helemaal uit Rusland gaan halen. Schat, samen een gruwelen mens om zijn vrijheid af te troggelen. Het is het enige ding van weer dat ik op heel de wereld heb. En dan durven die zakken zijn lomprikken van uw progejoor nog te zeggen dat je de beste mens van heel de wereld bent. Nee, meneer pastoor. Ik dacht je weten naar, hè. Want ik ben de grote bocht om die verdijde pastorij van jou in gelopen. Het is niet mooi van u om iemand die u nooit kwaad gedaan hebt zo in de vlam te laten vliegen. Je was maar geschokt. Wil er niet een verkske mee pikken vlieren, wat? En met zo'n lange soap moet je geclassineerd ben ik al. Komt er in met een vriend de god erbij zitten vlieren, wat? En stikt een sigaarken op vlieren, wat? Ga dekken nog. Je noemt uw eigen een herder. Nou, ze kunnen u veel beter een veugelheer noemen, hoor. En ik heb een schone veugel gevangen. Dat is iets dat zeker is. Oh. Maar eerst ga ik naar die bruiloft, hè. Dat kan ik niet laten varen. Het is goed, jongen. Het is goed. Dat doe ik morgen. Maar als je soms vergeet waarom te komen, zal ik in de nemen zoveel kwaad van u vertellen dat ze zeker niet zullen binnenlaten. Weet je wat gij zei? Een aarddragend pestorken, dat zei de gij. Weet je wat gij moest doen? Mm. Je moest toen maar gauw met je fluit je verdriet wegblazen, hè? Dan kan ik nog muziek gaan spelen ook bij mijn eigen begrafenis. Even, we zijn allemaal op de wereld gekomen om te lijden, hè? Daar leren de mensen om, squat manneke. Zou vlieren fluiten niet op de canapé kunnen slapen? We kunnen hem toch bij nacht en ontijd de straat niet opsturen, hè? Je moet het logeerkomen, kunnen dit al voor hem opgemokt. Ik wist wel dat er weer van komen moest. Dat hij een zot met zijn fluit begint, dan weet ik wel waar men om toe zijn. En er bleef al een sigaar op zijn nachtkastje nog. Ik heb het altijd al gezien, meneer pastoor. Een fremme sajaanske is de kroonlijke schepping. Ja. Ja, zie de. Janske. Vlierenfluiter. Wordt onze nieuwe kuster. Kuster? De dier? Onze lieve neer, stol me bij. Wat bezielt meneer pastoor toch? Zo'n oude mens nog zo neig kan luien. Begrijpt jij het? Je krijgt kracht naar kruis, zeg ik altijd maar. Dat is een touw aan hier. Mijn plezier voor die jongen.
zuster, we hebben hier helemaal niks te zoeken. Gij hoort het al door. We verder niks. Die bleven. Maar het leien, dat zou pas een plezante kuster zijn. Heb je dat gezien? Dit is een schandaal. Met een DNS-kuster zijn we nog veel weier van huis. Shhh! Kletsen binnen thuis op straat, niet in de kerk. Dat gaat verdomme een kooi, geloof ik. Wel nee, jongen. Dat doet hij alleen nog maar om die kletskouten zitten stuipen op lijf te jagen. Jullie grootmoeder kan hem opvreten. Allee, knijndekuttels. Schiet uw rokken aan en stomen er je aan te gapen. Worden zij onze nieuwe kuster, vlieger-fluiter? Oh, dat zulke snotpieken. Zet de groei een beetje een pastoork in uw verbeelding. Toe, avanceert een beetje en dan zal ik een eindje helpen in de hand. Oh, kuster, ik zou er met een kassetvlies om willen hangen. Dominus Fobisco. Et cum spiritu. Et missa est. Leo gratias. Nee, ik heb pas op met de tekstdeels. Water het filmus en spiritus sanctus. Ah, ik heb mijn verwachtingen niet te schande gemaakt. Vlierenfluiter, gij hebt een dienst in de perfecte gedaan. Ik mag niet anders zeggen. En je spreekt uw Latijn zo schoon. Of wat je het op het seminar geleerd hebt. Wie weet. Ik ben content met mijn nieuwe kuster. Ik mag tenminste leiden dat we nog veel jaartjes samen mogen werken. Wat ga je, jongen? Hé? Meneer Pastoor, als je naar wilt, dat ik er vandaag nog van deur ga. Dan moeten ze maar een beetje wijer praten, hè? Dan zijn er vandaag vanmiddag nog geblazen, dat kunnen zeker of ze. Nee, niet zo driftig, vlierenfluiter. Allee, ik zal mijn mond mee houden en moest stille gesloten partijen. Hé? Ze mogen rooien ook. Nou is de jaleurder, die muzikant, die kwiedam, toch waarachtig kuster geworden. Oh, het is niet te geloven. Maar het is even goed waar. Meneer Pastoor lijkt het wel zot. Kuster. Een vagebond is het. Een losbol. De vlierenfluiter, mag ik mij de neus de zeren gaan luien? Moet van meneer Pastoor ook altijd mee zien? Ja, als het zo gelegen is. Hier had je de sleutel. Maak maar open. Gaat niet lukken? Nee, het is me te zwaar. Kijk maar hier, we gaan lekker eens proberen. Jee! Gij zijn sterk. Weet jij waar ik van meneer Pastoor ook altijd nog? Nou, wat dan? Een klok zie je langer uit die Leiden. Dan moet je dat bij mij ook. De knecht mag toch zeker niet zotter zijn als de baas? We zullen zomer eens de Engel te zien dat galm gaat het jagen. Allee, naar boven. Kabouterkus, hier? Van die kleine torenmannetjes met klokjes aan de punt van de muts.
Daar ligt het zeker. Wacht eens. Hoorde die zachtjes kroken erboven? Er zijn er bepaald, maar eentje. Ik geloof er niks van. Oeh, als je niet gelooft, zul je er ook nooit geen zien ook. Die geloven, zien veel meer dan alle anderen. Ik word een beetje bang. Zijn er nu de maalsoort, maar eentje. Die torenmannekes doen geen mens kwaad. Als je het binnen ziet, moet je hem een gunst vragen. Hm? Ze kunnen toveren, zie je. Toveren? Zou dan... Nou? Wou de vraag om een kaneelstok die nooit opgezogen komt? Nee, maar zou ik dan aan zo'n manneke kunnen vragen of hij de kruik uit de kot wil halen? Oh, mijn jongske toch. Zou ze dan niet kunnen vliegen, fluiten? Ik ben bang van niet. Had u alleen maar eentje, je kunt toch wel wat anders bedenken? Daar zou ik vragen of wel ons lief vrouwke voor mag komen. Ons lief vrouwke? Ja. De vrouw van meneer Walter, aan de Vliet. Maar door en een goede gedachte gaat. Ik ga meteen even kijken of ik geen torenmanneke vinden kan. Waar? Sst, boven. Ze zijn misschien de klok aan het poetsen. Goeiedag. Ik dacht, waar zitten ze toch? Waar zijn die handen? Ja, maar er hoeft het toch niet voor op de loop te gaan. Het is een misdiener. Hij hoort ook bij de kerk. Nou, wacht even, maar eentje wil iets vragen. Nou, dat is nou toch spijtig, hè? Wat had Torenke gebouwd, kind? Oh, zo'n pieze manneke. Maar het was een kakkebroek. Hij was fort voor de graden genet. Waarom ging hij op de loop? Van de altrazie, denk ik. Dan stem ik gelijk juist op het piepen van de muis. Dem goed. Wat zei die? Hij zei dat hij hier een dubbeltje wist liggen en dat degene die het vol het oude moog. Vergoest. Heb je niet gevraagd waar het leed? Dat heb ik vergeerd. Je bent een sufferd. Een dubbeltje nogal. Wacht eens. Hij zei geloof ik zoiets van op het uurwerk. Laten we dan gauw gaan zoeken. Oh. Zo'n zakkers gelukbroek. Daar heb ik dan lelijk van mijn neus weggegooid. En dat kwam mij in toe. Dat is niet eens, want torenmanneke en ik gezegd. Wie het vindt, die mag het houden. En ik heb het gevonden. Oh, dat is waar, daar kan ik niks tegen inbrengen. Oh, dat wou ik ook maar zeggen. Maar weet je wat? We zullen het samen delen. Dan zal ik het bij mevrouw Testers wisselen. En dan krijg jij ook 5 cent van. Nee hoor, dat durf ik niet aannemen. Die kleine toverneers moesten eens neigen om op horen. Zeg, vlierenfluiter, maak eens een keer mee om te luien. Misschien winnen die torenmanneke dan aan me. En dan kan ik ook eens een keer met ze praten. Ah, van eigens, we zijn net toch kameraadjes geworden. En mijn kameraadjes zijn, maak er zeker wel eens een keer mee. Ach, op een woensdagmiddag gaan kuieren, hè? Laat me er zeker. Lekker. Net als met de kruik. Dat was ook zo leutig, jong. Dat weet hij niet half. Kom, Kreukel. Klimp tot mijn rug. Allee. En klafieten met duvelsgeld door beneden. Zitten. Oh. Oh. Allee. Hou hem vast. Ja. Bij ons in de rokkes en de meskes, zoals Engelkes, zo schone nazi, om een jasje trekken en daar roepen, dag Anton, begin ik te blozen, gelijke roze, had zo'n mesje mij bezit, dat zou ik wel willen, ja zeker willen, maar nog eer, ik durf niet. Waar durf je niet vliegen, fluiten? En wat? Wil jij zelfs niet met de meskes eraf otten? Ik kan wel hoor, maar die je fan van het lieker die durven niet, hè? En gij? Durven? Dat is nogal wat dan te durven. Maar ik moet er niks van hebben, hoor, van die flauwerikken van mij. Gij zet een man naar mijn hart. Vrouwen! Lauwe, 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 lauwe!
genade. Oh. Ah, voor deze keer dan. Oh. Zie je dat? Die lelijke ezel staat buiten te lachen omdat ik het verloren heb. Wacht maar, lelijke, ik zal hem wel krijgen. Hij heeft me niet uit te lachen, hè? Omdat ik het verloren heb. Oh god, ik ben gelukkig. Moeten we nog uitlachen ook? Slecht jongens, ga het ons uit. Wacht maar. We zullen er nog voor gaan. Ja, maar... Niks te jou, morgen. Ga het leut een andermans ongeluk en dat is doodzonde. Dan ga je dat maar goed onthoud. De vlierfluiten, als je in doodzonde gelooft, dan geloof ik jij ook aan God, hè? Dat is nogal glad. De kruik gelooft nog niet aan. Je zei de buis maar eentje en geloofde er wel aan. En hij zei zelf van niet. En toch geloofde hij erom. Maar het was een andere God als toch jij aan gelooft, hè? En weer een andere God is dat ik al geloof. Er is maar één God. Van ergens. Voor elke mens is er maar één God. En geloof jij dat er een duivel is? Nee, daar geloof ik niet. Dan zei hij aan alle van ongelovigen. Ja. Dat zeg eens tegen meneer Pastoor, zeg je jongenske. Doe dat, hè. Doe dat. Misschien gooit je me daar de deur wel uit. Dan zeg ik een ene verlost van dat verdomde kusterschap. Verlost? Zei jij dan niet blij? Oude kuster mag zijn? Blij? Ik geloof waar je beslikt, zei gij, hè? Het is nogal wel lekkers. In plek van rond te trekken door die mooie wijde wereld op sokken rondscharrel in een duffe kerk. Weet je wat gij zei? Je zei de ondankbare lont. Je moet me een klein beetje menslievender behandelen, maar eentje had het gewoon om me nog een blij te maken. Ach, gij, geef me geen aas meer en nou weet het. Ik zal proberen mijn leven te beteren, maar eentje. Maar ik weet niet of mijn lukken zal, hoor. Verroestig hij maar! Goeiedag, Sok. Goeiedag. Rentje. Ik weet dat jij niet tuffen zou en dan kom met je geitenmelk mee zoeken. Nee, dat zou ik net niet. En dan ga je vrouw bezonen? Ja. Die woont hier? Kende jij die dan ook al? Ja, of ik die ken. En die heet een geit? Wel zo'n geit. En die geeft een melkske. Of er een engeltje op het donkje. Veldrik. Dat weet toch zeker ook wel, hè? Met engeltjes pure honing piezen, hè? Ach, schiet er mee uit, zot. Maar je mij niet gelooft, vroeg de pastoor van de zeg. Die oude dier, die weet er alles van. Hé, ik vraag dat jij liever een kommelke geitenmelk of vrouw Bichane. Maar jij gaat maar voor het zeggen. Mijn suiker. Mijn suiker. Ah, Marianneke, hoe gaat het ermee? Hé, hey, dat vliegen op de lijn. Dan Nelleke. Goedemiddag, Sam. Maar wat kijkt er toch lelijk, Marianneke? En ik zie je zo geen lachen. Ik heb nog een reden om tegen jou te lachen. Wat heb je hier eigenlijk te zoeken? Ik heb Marijntjes beloofd dat hij hier een kom geitenmelk bij suiker zou krijgen. Lust je dat, Marijntje? Ik wou dat ik nooit anders kreeg. Maar dan zal ik een kommetje voor u inschenken. Jij ook, Nelleke? Ja, moeder. Ga er maar even bij zitten. Je tuft er niet in, hè. Wat een klein emmeke toch. Hoe bestoog het? Is dat emmeke niet veel te klein, Marianneke? Och, kijk wie dan. En dan ga je huis in schuurken nog, Nelleke? Ja, en er is nog een hoop moois bijgekomen. Zo. Een huis? En dan ga je spullen goed thuis? Ja, schurken. Wil je het eens zien? Ja, toch zeker? Nou, of ik het wil zien. Ga maar.
werk dus, Kot. Godvergemene. Slap ze weer. Ere jee. Die leeft? Wel, nee jongen. Ze kan enkel de ogen toedoen. Achter ze achterover legt en open achter ze rechtop zet. Mag ze ook een vast houden. Als je maar voorzichtig zijt. Het is een wonder. Het is compleet een wonder. Zo'n schoon pop heb ik van mijn leven nog nooit gezien. Zie je het, Mizotje? Mizotje? Dit is een Bels kennetje, zie je? Vlierenfluiter heeft van me meegebracht. Van de voor in Antwerpen. Waar is dat? De voor? Dat weet ik ook niet. Kenden jullie de vlierenfluiter zo goed? Oh, jere ja. Hij heeft die wel eens in de schuur geslapen. Is zo'n familie van u? Wel niet, zatjong. Vlierenfluiter is toch zeker familie van je mes? Waarom heeft hij dan jou zo'n mooie pop gegeven? Nou? Zomaar, omdat die mensen zo lief van zet hij. Dat kan goed. Geef van die mooie rode wangetjes gij. Je bent net een blozen Griekske. Ach, gij. Ja, dat zei hij. Zal ik jou vertellen maar blozen Griekske noemen? Wilde dat? Dat moet jij weten. Maar een keer toch om een snelke? Nee, nou heet dat blozen Griekske. En de veel mooiere naam. Als je de naam uit de vertelske. Ken je dit fantastische van Sneeuwwitje en Roosrood? Met die bruine beer? Nee, hè? Vertel het eens. Nou, luister dan maar. Er was eens een weduwvrouw. Vanaf het is vader verongelukt is mijn suikerbietje laaien. Je zoals moeder ook weduwvrouw. Ja, maar deze weduwvrouw had twee meisjes. En ze woonden juist aan de rand van een groot donker bos. Die twee jong. Ze zijn al 5 minuten geleden de deur uitgegaan. En gij geeft me geen sjoegen. Wat doet het toch beschimmeld met Janneke? Je bent nogal een lekkere gij. Hoe lang is het al geleden dat ik nog gezien heb? Sinds ik de laatste keer hier bij u geslapen heb. Stop. Sinds ik de laatste keer in het schuurke, in het ooi bij u geslapen heb. Dat is bekend een jaar geleden. Op zijn minst. En waar had al die een tijd gezeten? Ik moest de Vlaanderen in. Hij moest. Hij moest. Wie dwing jou? Ik dat maar eens wies. Maar er is iets dat me dwing. Ik word geroepen, Marjanneke. Is een stem, heel wijd weg. En die roept maar. Vlierenfluiter roept hem, naar hier, naar door. En dan moet ik gewoon, hè. Maar die stem blijft altijd heel wijd weg. Dat is beroerde, zie je maar, Janneke. Ja. En over wat ik nog mijn zin heb, dan word ik weggeroepen. Dikwijls nog naar plaatsen waar het belangen nou zo plezant niet is. Of de duivel ermee speelt. Hoe beter ik het naar mijn zin heb, hoe gauwer ik weer weg moet. Doch dat ik hier met plezier vandaan gegaan word. Na die laatste 2 dagen en nachten. Je bent een gevaarlijke vent. Ik weet niet wat mijn bezield heeft, hè. Nee, Lot, me nou. Je meent er immers toch niks van. Je speelt maar een beetje met de mensen, gij. Als je gezien hebt, dan zij er als de wind van deur. Gij. Gij zijt zo slecht als het water diep is, gij.
En dat die een slecht week na zijn vanavond laat bij u kwam buurt. Heb je dan in het geel geweten? Een heel groot geweten, Janneke. Maar wel zo groot. En alles wat lief en mooi is, wat de mensen blij en gelukkig kan maken, dat kan erin. Dat hoe wij je niet schoomt. Ik schoom me eigenlijk, maar Janneke. Ik schoom me eigenlijk zo lang bij u vandaan gebleven ben. Zij de veel kwaad aan mij, maar Janneke. Ik ben duivelse poeg. En ik zou een stapel zot op jou. Ik geloof, hè. Ik geloof wat jij mij betoverd hebt. En jij mij dan? Ik, hè? Jou? Haar enkel met uw hand. Zo wat oren mijn spoel wegwrijven en zijn ik al betoverd. En toen was de baby omgetoverd in een schone prins. En toen trouwden die meest niet, weet je? En toen mijn grootzoon met de moeder ook in paleis wonen, is leven nog heel lang en gelukkig. Wel 100 jaar. Nou, wat heb je mooi verteld, Ske? Dat is het juist. Is het wel gebeurd? Jazeker, van eigens. Ik heb het in mijn boek gelezen dat ons nou ja meebracht uit de schoolbibliotheek. Stonden er nog meer vertelstukjes in? Ja, maar die heb ik nog niet gelezen. We hebben het alle drie prachtig gevonden. De DC Trien. Dat zijn ook een echte boeren Trien op. Ze gaan geen eens de ogen dicht doen. Maar ze is toch wel lief, hoor. Ze kan toch niet beter dan ze een beetje lompen zijn. Kijk dus. Hoe vind je dat? Prachtig. Dat is voor het schoon. Nou, bloos Krieske, dan moet je de mouwen voor uw huis. Ouwe? Wezenlijk? Ja, je moet de memmen. Nou, maar eentje, je zei bedankt hoor. Waar ben ik daar blij mee? Wat is die mooi? Kijk dan toch eens blinken. Eerst geven, blijf geven, potje bloed. Het is mijn eigen speelgoed. Vertrouwde me soms niet? Wat bedoelde? Thuis is nou toch ook van jou? Beetje tenminste, hè? Ik zal hem wel eens wat meer voor uw huis meebrengen, hoor. Daar ben ik nou zo blij mee dat je me dat beloofd hebt. Alle kommen die breken en alle scherven die ik vind, bewaar ik voor u. Dat ga ik ze niet aan ons moeder vertellen. Dat je dat beloofd hebt. Marijntje, begrijp niet wat je beloofd hebt, hè? Hallo. Houdoe. Wat is het toch lieve viervoudig? Onmenselijk lief. Zo ken ik het niet veel. Ik is erin. Ik ben bloze Christke de liefste van heel de wereld. Wie zei Nelke. Ik heb ze bloze Christke genoemd. Dat ze zulke mooie rode wangens gezet. Bloze Christke. Dat is een schone naam. Heb je die zelf zo mooi verzonnen? Ja. En hoe vinden de moeder? Nou, het is wel een goede wijf, geloof ik. En jij? Wel een goede wijf? Ach, godsamme, fijn wijf! Een wijf uit Düsseldorf! En de dame voor Nelleke die mooi slapende pop meegebracht uit Antwerpen. Daar komt het dorp. Nee, die zag ik door ervoor. Ik dacht, dat is maar iets voor Nelkes. Wat is dat vliegenfluiter ervoor? Dat is net zoiets als een hele grote kermis. Komt het dan nog wel eens meer, denkt u? Dan zijn we tenminste open, hè? Dat zijn we net. Om voor jou ook zo'n mooi slapende pop mee te brengen? Ik zou er zeker geen meid. Dan zal ik voor u een vapurken kopen. En wat zei je? Een vapurken. Ach, verpiet, wij, dat is zeker een scheet in een netje. Nee, kleine Sophie Kloos, dat is geen scheetje netje. Dat is een locomotiefje van Botje, dat van eigens voor en rijden kan. Van eigens? Dat bestaat niet. Dat bestaat wel. Hoe hangt erop? Wel, gadverdek, ik zeg toch van jou. Auw! Gelooft het nou? Zonder die klap had ik het ook wel geloofd. Ik heb bloos een Grieksje een glazen murkel gegeven, voor de huishouden. Je weet wel vroeg de weg naar het hart van de meskens te vinden.
Dan kun je nog veel plezier om beleven. Waarom? Onder meskes. Niks hoor. Kom eens door. Daar is de zunt. Zunt? Ja. Voor de meskes. Nee, ik had zo'n meske mij voorzien. Dat zou ik wel willen. Ja, zeker willen. Oh, morgen weer. Ah, ik door.